Oké, dus mijn boekcollection is kind of groter geworden. Oh, kijk, mijn CD's ook, maar in elk geval. Mijn boekcollection is groter geworden, maar ik ga nu focussen op 5 boeken die ik heb gekocht zondag bij de boekenmarkt. Ik heb 120 gespend voor 5 boeken en they're pretty good quality, you know. Ze zijn kind of nog steeds like second hand, maar de kwaliteit. In elk geval, de eerste boek is A Thousand Splendid Suns van Khaled Hussein. En dit zou een leerkracht van me heeft het gerecommend, juffrouw Darsan voor. Ik weet niet als Tirsa en dat er kent, maar A Thousand Splendid Suns. Het gaat over like 2 vrouwen in Afghanistan en I don't know, ze ervaren moeilijkheden en gevaarlijke situaties in huis en in de omgeving van Afghanistan. En waarschijnlijk hebben deze 2 vrouwen, zijn moeder en dochter, maar ze vormen een hechte relatie. En dus dat, nu denk ik, nu dat ik het ben tegengekomen, ben ik van oké, you know what, I might actually read that. And then we have, what the fuck, mevrouw mijn moeder, Nederlands, is en ook Tropenbruid. Zijn beide Nederlands. Oh, nee, er is nog 1 Nederlands. Maar deze 2 zijn, heb ik Loki gekozen omdat ze kind of plaatsvinden in Indonesië. Of misschien niet plaatsnemen in Indonesië. Deze neemt plaats in Indonesië, denk ik. Maar ze hebben connections met Indonesië. En, you know, I've been looking for cultured stuff from Indonesia. And, you know, Indonesia was een kolonie van Nederland. And I love history stuff. So this is great. This one is about Ivana, een dochter heet Ivana en ze heeft een volbloed Javaanse moeder. En die vader is Nederlands. En doordat die vader in Nederland ziek was geworden, zijn ze teruggegaan, of niet teruggegaan, zijn ze op holiday gegaan naar Nederland om die vader te bezoeken. Maar die moeder van Ivana is volbloed Javaan en ze heeft haar hele leven in Indonesië gewoond. En ze weigert om like laarzen te dragen en zo, hoewel het sneeuwt in Nederland tegen die tijd. En dus dan gaat de dochter Ivana gewoon naar buiten en daar heeft zij de taak gekregen om kind of de moeder te vertellen wat er eigenlijk gaande is rondom in Nederland. En volgens mij, die dochter heeft de naam Angin gekregen. En het heeft gezegd, Angin betekent geruchten. And I kind of like that connection between Angin, geruchten en het feit dat die dochter eigenlijk verhalen over Nederland moet vertellen en vertellen wat er eigenlijk gebeurt in Nederland aan die moeder. Maar er was ook gezegd dat die dochter kind of die dingen een beetje verzint. Dus like Angin, gerucht en dan verzint ze verhalen. Dat klinkt echt interessant. En dan Tropenbruid, I don't know, some Nederlander, she got a job, I don't know. She got married to someone in Indonesia and she moved there and God knows. I'm not completely sure, but I wanted to read it for a while, so whatever. En nu Woede van Salman Rushdie. Ik had het al een paar keren gezien bij de boekenmarkt, maar ik heb het nooit opgeraapt. Ik heb het nooit genomen en echt gekeken. Ik zag like, een felrode, bloedrode kaft. Maar I was like, Maar eindelijk heb ik het omgekeerd en gekeken naar de fucking description. En daadwerkelijk lijkt het een beetje interessant. Want het zegt woede
Het is een roman over een oude, diepe liefde die misgelopen is. En Woede is ook een roman over wat woede kan doen met een mensenleven. So I'm really interested in how it'll affect the psychology of a person. Ik weet niet, ik hoop dat het kind of like a first person is. En want in a first person perspective kunnen we dan echt in die mind van die persoon zien en die denkwijze van ze. En that I hope I want to get deep into it, sink my teeth into the juicy wrath. Anyway, I'm excited to read this one. And this one, what the fuck is it called? Henry and Cato. I don't know. I don't actually know what's going on here. Some dude left America, but then he came back because his father died, and then he's supposed to get like an inheritance. But yeah, the thing that did catch my eye, the reason why I actually picked it up, is because Cato is a Catholic priest, and he falls in love with the delinquent. And Cato, who is a priest, believes that he can save the delinquent. And the delinquent is a male. So, queer. I have a knack for finding queer stories. I don't know what's going on with that, but I'm not complaining. And the one I'm currently reading right now is This Junkie Bitch. I made it like halfway through, and I'm struggling a little bit because of school. It's good. It's good until now, but sometimes this book requires some brain cells to read, and my brain cells are low-key kind of gone and fried. So, yeah, but I really like the language, the writing style. It kind of like references the Bible a little bit, and um, it's mostly about two families, or no, the thing that it's focusing on is like a woman, and mm, she's kind of like a manipulator and stuff, and she kind of gets stuff out of people. Not she's kind of materialist, not even materialistic. I think she just likes to see the world burn. And yeah, but anyway, that's my book haul. I did this book haul because I'm uitzahadra. I'm procrastinating. I'm stressed, that's why. But anyway,